Zeg, Anne, je speelt met Billeman Kenneth. Ja, zeg. Ah, ik kende die reclame nog. Wat een klein poepetje. Mijn naast zo klein. Ja. Heb jij ooit al eens gemoend op televisie, Anne? Niet met mijn achterkant. Niet op de tv, maar wel in een bladje. Ja. Nee, maar wel in mijn studententijd. Ja, het zal wel. Leuk, hè, moenen? Toch? Zullen we even allemaal moenen anders? Ja. Gewoon, dan hebben we dat ook gehad. Daar zijn we er vanaf. Ja, dan kunnen we Ben jij een moeners-fan? Ik ben... Nee, absoluut niet. Nee. Maar je bent wel een voetbalgek, hè? Wow, gek is veel gezegd, maar als het woordje Beerschot valt, dan klopt mijn paars-wit hart toch, ja. Ja? Is dat je favoriete ploeg? Ja, absoluut. Nu heet ze Beerschot-Wilrijk, maar blijft Beerschot, hè. Ja, voor de echte Beerschottenaars. Beerschottenaars. En is dat zoiets van kleins af aan al? Ja, eigenlijk wel. Dat is met de paplepel ingegeven. Mijn grootvader was al een grote Beerschot-supporter en mijn vader ook. Alhoewel dat mijn vader veel minder van voetbal houdt. Maar toen mijn grootvader weduwnaar is geworden, moest die mensen een beetje opgevangen worden. En ik was toen 13, 14. En mijn pa zei van ja, ik ben vroeger niet veel met mijn pa naar de voetbal geweest. Doe jij dat nu maar. Hè? Dan heeft hij zijn bezig gehad. En zo heb ik jaren aan een stuk eigenlijk een abonnement samen met een bompa om naar de Beerschot te gaan kijken. En die mens was dan zoiets terug buiten. Ja. En doen jouw kinderen dat nu met jouw vader? Of? Nee, mijn vader absoluut. Nee, die is niet zo voetbalgek eigenlijk. Als. Maar mijn kinderen, ik probeer die wel mee naar de Beerschot te nemen. Mijn jongste zoon van 9 die is volledig into Beerschot. En die wil ook zo snel mogelijk dat terug Beerschot heet. Ja. En dat hij zo snel mogelijk terug in eerste klasse gaan spelen. En mijn oudste zoon van 14, die is voor de Antwerpen. Dat moet pieken dan thuis. Dus het is... ik bedoel, dus ik draag de beide clubs wel door met de zoon dan ook. En ga je daar dan afzetten, zo heel ver, een paar straten verder? Of Nee, maar kan dat wel? die gewoon niet echt zien, maar die doet dan zo voor te lachen soms zo'n rood-witte sjaal aan. En dan in de auto bij mij. En dan zeg ik van, doe die foto uit. Ja, de puber die zijn eigen een beetje tegen de papa moet afzetten. Een beetje wel, ja. Ba-da-da-da-da.